Hey YouTube, tof dat je kijkt naar weer een nieuwe review. Hier bij Thomas opent. Met een beetje local brew. Een tijdje geleden ontving ik van Graanzilo uit Groningen. Twee leuke bieren, of tenminste, hopelijk leuke bieren. Een blond en een IPA. Dit is de IPA, ga ik als eerste reviewen. Omdat toch, ja, zo vers mogelijk, toch altijd het beste met een IPA. En zoals ik al zei, het is local brew, het komt uit Groningen. Het is gebrouwen. In samenwerking met brouwerij Martinus in Groningen. Ook best voor Groningen is een hele bekende brouwerij. Ik kan me zo niet heugen of ik eigenlijk ooit wel eens wat van hun gedronken heb. Wat eigenlijk ook best een beetje een slecht verhaal is natuurlijk. Maar ja, door en door Groningen. Graansilo. Fruitige aroma's, een uitgesproken bitterheid en vol van smaak. Dat is Graansilo IPA. Bier dat met veel plezier ontwikkeld en gebrouwen is door Groningers. Geniet van de verrassend fruitige smaken die elke verwachting overtreffen. Je proeft de hopsoorten Mosaic, Cascade, Magnum en Citra. In de ketels van brouwerij Martinus vormen ze samen de basis voor het Groningse IPA bier. IPA is naast blond en triple het derde bier van Graansilo. Nou, ik heb dus de triple niet, alleen blond en de IPA op zich natuurlijk ook meer dan genoeg. En hashtag proper glassware. Want ja goed, bier smaakt altijd het beste in proper glassware, toch? We gaan het bier eens even inschenken. Ik ben benieuwd. IPA, ja, ik hou wel van een leuke IPA, dat weten jullie. Mosaic, Citra. Nee, zei ik dat nou goed? Mosaic en Citra, toch? Mosaic, Citra ben ik gek op. Magnum, even minder bekend bij. En Cascade hou ik ook heel erg van. Cascade is echt zo'n eentje, die krijgt heel veel van die mooie sinaasappel, citrus aroma's, dat soort dingen. Citra ook wel wat. Mosaic, volgens mij een beetje meer van dat tropische vruchten en een beetje van dat scherpe, een beetje van dat pit. Nou, anyway, zoals je kunt zien, het bier ziet er echt zo uit als je verwacht van een IPA. Mooi blonde gouden kleur met een witte schuimkraag. Mooie schuimkraag trouwens ook echt. Die ziet er echt heel goed uit. Misschien dat hij straks nog wat hazier wordt als we de restanten van het flesje erbij ingooien. Maar dat gaan we straks zien, want jullie weten altijd, hè, zoals ik dat doe. De restantje laten we er altijd eerst even in zitten, zodat we straks eventueel dat erbij kunnen doen. Kijken of dat verschil maakt. We gaan eens even kijken wat het bier doet in de neus. Best wel weedy, denk je eigenlijk. Je krijgt echt een beetje van dat pulling weed, dat groen, dat wanneer je aan het onkruidwieden bent, dat groenige, weet je, dat plantige, dat zit er best wel mooi in. Ik krijg ook echt wel een beetje dat mooie citrus. Ja, voornamelijk doet mij dit moment een beetje denken aan meer een West Coast style, weet je, een beetje old school IPA. Het is niet heel erg een haze bomb, fruit bomb, nijpenachtig spul, dat soort dingen. Het is niet juice. Het is eigenlijk echt een beetje meer old school, echt mooi bitter. Ja, het ruikt best fijn eigenlijk wel. Dat is voornamelijk wat ik nu uitkrijg. Een beetje een grondig, aards, scherp randje. Maar op een hele leuke manier. En dan voornamelijk inderdaad die citrusschillen. Heel veel citrusschil. Ja, ik ben wel benieuwd. We gaan eens even proeven. Graansilo, hartstikke bedankt voor het bier. En natuurlijk het mooie glas. Proost. Pithy, bitter. Echt super mooi bitter. Heel erg, neigt veel meer naar wat ik heel erg lekker vind in IPA's. Dat mooie, super bittere achterin. Echt dat sinaasappel en citroenschil. Met wat subtiele fruitige elementjes misschien er doorheen. Maar het is voornamelijk echt bitter, bitter, bitter. Gewoon een IPA zoals ik ervan hou. De mouten die doen hun ding. Het heeft gewoon inderdaad wel een moutige achtergrond. Een beetje dat biscuit. Biscuity, dat soort dingen. Maar het is voornamelijk inderdaad old school hoppy bitterness. Wauw, ja echt. Hier hou ik wel van. Ik moet heel eerlijk zeggen, dit had ik niet verwacht. Met heel veel van die moderne IPA's die je tegenwoordig ziet, echt haze for days, is dit gewoon echt een beetje een eye-opener. Nou, eye-opener is een groot woord. Het is niet alsof die de IPA weer opnieuw uitvindt. Eigenlijk, ik zeg eye-opener, maar meer omdat ik dan niet bedoel dat het bier is gewoon goed. Base is goed. Classic, lekker, zoals ik van mijn IPA hou. Maar niet dat het IPA opnieuw uitvindt. Maar het is een eye-opener naar al die gigantische juice bombs die je zoveel ziet. En ik heb echt de laatste tijd een paar keer mazzel gehad dat ik dit soort IPA's toegestuurd heb gekregen. Waar ik best wel van hou. Tikje een beetje van de marmelade. Licht mineralig, voor mijn gevoel. Beetje chalky, beetje kalkig. Ik ben heel benieuwd wat er gebeurt als ik
dat laatste restantje erbij in doe. Of dat nog iets gaat veranderen aan het bier. Voornamelijk qua de haze, de troebelheid. Ik moet echt zeggen dat ik de schuimkraag ook heel imposant mooi vind. Dit betekent wel dat ik echt eens even wat meer bieren van Martinus wil gaan proberen. Omdat het bier daar gebrouwen is dus. Ja, het bier is zeker een beetje hazier geworden. Niet super. Het is meer chill haze, denk ik. Dat het glas een beetje koud wordt, dat soort dingen. Maar ja. Dit. Het bier is trouwens 5,7%. Dat was ik even vergeten te vertellen. This I can crush. Hier kan ik zo drie van opbereiden tijdens barbecue. Mooi vet vlees eromheen. Geef een paar hele goede vette spare ribs. Een gepofte aardappel. Een goede koolsla. En dan twee of drie van deze erbij. Hij is niet bijster super complex of dat. Het is verder gewoon IPA. Done. Bitter. Klein mout zoetje. I love it. I like it. 3,75 voor mij. Dit geef ik echt wel een 3,75. Ik vind dit is gewoon voor mij wat ik zoek in een IPA. En ik heb het niet meer nodig. En ik ben tevreden. Ja, lekker. Review done and done. Dat was hem eigenlijk voor deze review. Ik zal, als ik niet vergeet, onderin even een linkje doen naar Graansilo. Vergeet niet de video te liken als je hem leuk vond. Te abonneren als je hem heel leuk vond. Onderin die omschrijvingbox waar het linkje komt naar Graansilo vind je ook links naar mijn social media. Instagram, Untapped, Facebook, bieren die ik niet review, wel het een en ander over te zeggen heb, kun je daar tegenkomen. En uiteraard ook even een linkje naar de Dutch Beer Collective, maar dat ben je zo langzamerhand wel van mij gewend. En ik zou zeggen, tot de volgende review. Proost!